Problemen rondom verboden vuurwerk. Jos Ewals schrijft eerste boek. Het is vandaag 22 november. Dit is het PLMA-journaal. Een nieuw rijbewijs wordt volgend jaar bijna 8% duurder. De prijs stijgt 1 januari 2013 van €37 naar €39,90. Ook een paspoort wordt duurder, met een prijsstijging van bijna €2. De identiteitskaart voor jongeren en mensen ouder dan 14 jaar gaat ook omhoog. Het aanvragen van de verklaring omtrent gedrag wordt niet verhoogd. Dit tarief blijft op €30 staan. Het verstrekken van persoonsgegevens blijft gratis. De nieuwe tarieven worden in de laatste vergadering van dit jaar, 18 december, door de gemeenteraad vastgesteld. Vuurwerk. Het mag 31 december eigenlijk pas worden afgestoken. Toch zijn er al enige tijd de nodige problemen rondom verboden vuurwerk. Op internet verschijnen elke dag al nieuwsberichten over het afsteken of bezit van verboden vuurwerk. Ook in Venray zijn er al problemen met vuurwerk. De politie krijgt de afgelopen maand al verschillende meldingen binnen. Afgelopen week zijn er een paar jongeren die hebben aangehouden met illegale vuurwerk, verboden vuurwerk. De Cobra 6, toch een heel zwaar iets wat bijna zoiets is als een handgranaat. Dus kun je je voorstellen wat voor vuurwerk dat is. En die jongen had er enkele op zak. Nou, ik denk dat hij nog een appeltje schil heeft met justitie. Binnen de vuurwerkhandel zijn er altijd enkele trends. Dit jaar lijken grote knallen erg in trek. Populair zijn dit jaar bij de jeugd vooral de nitraten. Dat is het vuurwerk wat verschrikkelijk hard knalt. Van de oude categorie, de rotjes, hebben we eigenlijk momenteel heel weinig last. Maar het gaat voornamelijk om de nitraten en de strijkers. Social media zoals Facebook en YouTube hebben een grote invloed op de vuurwerkhandel. Via internet wordt het vuurwerk extra aantrekkelijk gemaakt voor de jongeren. De jongens voornamelijk jongens zien het vuurwerk op internet, op YouTube. En zij willen dat ook. Dus het wordt besteld via internet en het komt vanuit het buitenland, komt dat in Nederland. En dit vuurwerk vanuit het buitenland is verboden. De politie doet er dan ook alles aan om mensen op te sporen die verboden vuurwerk in het bezit hebben. Hier kunnen zij de hulp van burgers ook bij gebruiken. Nou, ze kunnen in ieder geval, en dat is ook zaak voor ons, het is wel prettig als wij meldingen krijgen waar en wanneer dat vuurwerk afgestoken wordt. Uiteraard horen we dat zelf ook en participeren we daar ook op. Melding doen dus, dat is het eerste. Ouders vind ik daar ook een hele verantwoording in hebben. Weet waar je kind mee bezig is. Als het nu al met vuurwerk bezig is, ja, dan gaat het toch om verboden vuurwerk. Legaal vuurwerk is pas de laatste 3 dagen van het jaar dat we dat kunnen kopen. De straffen die voor het bezit of afsteken van verboden vuurwerk staan, zijn fors. Dit loopt van €100 tot veel hogere bedragen. Ook celstraffen worden niet geschuwd. De politie waarschuwt dan ook en heeft een duidelijke boodschap voor mensen die vuurwerk willen afsteken. Mijn advies is, hou het op het legale vuurwerk en ga niet via de social media andere ontdekkingen proberen te doen met het verboden illegale vuurwerk. Aanstaande zondag 25 november houden de Pila's en de Hazelkeutel het tweede Kinderliedjesfestival. Om 1:30 start het programma in de aula van de Sint-Petersbandenschool in Venray. Er hebben zich 9 groepen, solisten en duo's voor dit festival opgegeven. Aan deze editie doen ook kinderen uit Leunen, IJsselstein en Wansum mee. De kinderen zingen hun nummer 2 keer. De jury bepaalt wie de winnaars zullen zijn. De 4 winnende liedjes worden in een studio opgenomen en op cd gezet. Jos Ewals uit Venray heeft voor het eerst een boek geschreven. De titel van de verhalenreeks is een marathon van reisverhalen. De verhalenbundel gaat over zijn laatste wereldreis, waarin hij zich voorbereidde op een marathon. Het idee voor een boek ontstond al tijdens een eerdere reis in 2008. Toen zeiden collega's tegen mij, ik werk op Bouwens in Panning als docent Engels, je moet een boek schrijven. En toen zei ik waarover? Reisverhalen, die kun je overal lezen. En toen heb ik alle moeite gedaan om een thema te vinden. En ik ben toen weggegaan zonder thema. Ik heb wel veel verhalen geschreven, maar heb daar niets mee gedaan. Deze keer ontstond het thema vanzelf, omdat ik het in mijn hoofd haalde dat ik een tweede marathon wilde lopen. En dus zo is het eigenlijk ontstaan, het idee van lopen te combineren met reizen en daarover te schrijven. Al zijn belevenissen tijdens het hardlopen en reizen schreef Ewals op in dagboeken. Het is een divers boek geworden
vol met bijzondere reiservaringen. Verhalen over mensen die ik ontmoet, locals, medereizigers, een soort rubriekachtige hoofdstukjes over ervaringen met backpacken. En dan specifiek mijzelf als 59-jarige tussen mensen van, ja, pak bij 20, 35 jaar. En natuurlijk is de rode draad de training voor de marathon op diverse rare plekken, zeg maar. Zaterdag reikt Jos Eerwals het eerste exemplaar uit aan Wim Klaassen van Run for Health. De officiële presentatie is om 2 uur 's middags in Boekhandel Bruna in Venray. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo dadelijk krijgt u nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen is het overwegend bewolkt. 's Ochtends vroeg zijn er waarschijnlijk nog enkele opklaringen. Later in de ochtend en 's middags zijn er langdurige perioden met regen. Het wordt maximaal 9 graden. Zaterdag is er veel bewolking met af en toe wat motregen. Fijne avond nog.